Iedereen die geïnteresseerd is in het Maastrichts dialect kan zijn hart ophalen op de website die Roger Weijenberg in opdracht van Veldeke Krink Maastricht maakte. Gisteravond werd maastrichtertaal.nl gepresenteerd in een bomvol theater aan het Vrijthof. Ik heb juist met het webbureau gebeld. Ik had zelf ook nog geen idee van de cijfers. En ze hebben me juist metgedeeld tot gisteravond zijn we om 10 uur live gegaan. En meteen daarna zaten we op 300 bezoekers. En vanmorgen zaten we vooral op 2200 unieke bezoekers. En ze hebben me gezegd dat vooral ook rond een uur of 6, 7 wie die gezetten in de bus velen, want er stond een redelijk goed artikel in. Dat ze ook aan de cijfers kosten zien tot het omhoog ging. De website heeft ook al enkele onverwachte reacties opgeleverd. Ik heb een hele leuke reactie van een vriend van me gekregen. Dat is echt geen Maastrichtenaar en ik weet ook dat er echt geen Maastrichts spreekt. Maar die heet Zien Nederlands op de website. Heet er waarschijnlijk woord voor woord vertaald. En tot mijn verbazing heet er eigenlijk een foutloos Maastrichts berichtje schick. Daar word ik echt van onder de indruk. Dus voor mij is dat ook weer even een nieuw inzicht in wat voor een functie de site nog kan hebben. Omdat de site meer dan 63.000 rijmwoorden bevat, is ze ook interessant voor iedereen die binnenkort een Sinterklaasgedicht in het Maastrichts wil schrijven. En ook voor andere tekstdichters is maastrichtertaal.nl een handig hulpmiddel. Iedereen die met vastelavond het leuk vindt om vastelavonds liedjes te schrijven, überhaupt iedereen die het leuk vindt om met rijmen te doen in het Maastrichts, kan met deze site natuurlijk UTV. En tot zover het nieuws van vandaag.